Daisy. Wat is er dan? Ik heb deze bloemen voor de bus. Wat is zo? De bloemen voor deze bus. Wat leer van die. Krijg die van die. Ja? Wat lief. Ah. Lief. Wat is dit? Lucas. Hoi, hoi. Hoi. En we hebben alle bezoek. Nee. Ja, dat is niet. Maar we moeten eerst wat vertellen. Want Joert wie Geertje en poetsen. Mijn vader en de family. En toen kwamen we tot ontdekking. Toen kwamen we tot de ontdekking dat er een vuiltje in zit. Het beweegt echt. Ja. Dus Juster hier kan zo vermoeden. Maar Joert is het bevestigd. Ze is gewoon drachtig. Daisy is drachtig van Johnny. Johnny, Hoe cool is dat? the one and only. Ze is hier dag voor mijn ongeluk heb ik haar dekken laten. Dus wat er nou gebeurd is, dat weet ik niet. Een baby nu. Ja, zit De vaastzadels. Oh, waar zelfs. Ja, dat staat. Gebeurd. Nee, ik ben er nog niet. Ja, we stoppen nou. Zo. Johnny. Zo, maar zo wat gas zitten. Hey. Oh. Goed zo, Joek. Joek, kom
maar net voorbij het asfalt. Misschien denk je, wat jij die hoeven raar. Maar dat komt ik. Omdat ik op klompen ben. Dat juist ik. Wooden Shoes, denk ik. clocks, volgens mij. Dus dit is net het hinder. Dit is Bouke. Which one do you hear? Is it a horse or is it Bouke? He's so funny. He's a funny guy. Nou, ik ben naar mijn eigen box dan. Wow. Life hack. Nou, If you're sad, walk a horse. yes. It works perfect. En Sally? Ik heb nog wat lekkers voor haar. Maar de rest mag ik een beetje. Een beetje. Ready. Steady. Nog eens een trap in beeld, hé. Ja, heel grappig. Nee. Zo, ik zoek direct de stal uit. Maar toen wie Glendy een beetje gemeentje en Spidey. Dus ik heb deze nou hierin zetten. En ik dacht Glendy en Spidey in deze box. Wat ze mooi werkje. Nou, doe maar.
Nee. Goed zo, Glendy. Spijt ik? Doe maar. Hey. Doe maar. Ja, goed zo. Zo, nou hebben ze even wat meer romte. Hey. Goed zo, Spidey. Glendy en Daisy. Hallo? Lekker dan. Wat zit er hier voor me? Ja, ga daar maar zitten. En nog wel wat blaadjes. Ja, mooi hè.